Zijn vorige EP, The New Black and White, was een mix van covers en eigen nummers. En op zijn nieuwste plaat, met de verrassende naam The New Black and White Part 2, doet hij eigenlijk precies hetzelfde. Hij covert Don Williams, Brian May, Rihanna, maar speelt ook eigen nummers, die hij ook tijdens zijn theatertour te horen brengt. Danny, Vera uiteraard. Ja. Brian May? Ja. Queen, ja, toch? Ja, Queen. Ja, gitarist van Queen. Ja. Welk nummer heb jij dan? Too Much Love Will Kill You. Ja, ik deed dat vaak. Ik had hem een keer gedaan ergens. En toen dacht ik van, nou, is eigenlijk zonde als hij een keer op een plaatje komt. En omdat het mooi bij de theatertour past, weet je wel. Dan doe ik de wat rustigere liedjes en in de clubs doen we wat ruigere liedjes. Ja. Voor de uitzending speelden jullie ook een paar nummers, waaronder Amy Winehouse. Ja. Dat sprak iedereen toch weer aan, zag je. Hè? Meteen hadden we het gevoel, ja, oh jezus, die is er helaas niet meer. Doe je die ook in je theatertour? Die doen we ook in de theatertour. Ja, het is altijd zonde als iemand van onze generatie dan, net zoals Jim Morrison of zo, te vroeg tussenuit piept en een hele generatie beïnvloedt, vind ik. We zagen net Adele, een grappig filmpje van Adele. De hele wereld heeft het nu over Adele, want die plaat komt eraan, tenslotte. De vergelijking was toen Amy nog leefde, Amy of Adele, wie is de beste? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Ja. Ik hou nooit van vergelijkingen in muziek, maar ik denk dat mijn smaak meer neigt naar die Amy Winehouse. Oké, okay. Wat ga je nu spelen? Best Days of My Life. All right, Danny Vera! Doing fine, 'cause everyone says that these are the best days of my life. The world is crazy, God is gone, no heroes waiting all night long to save. The city from her darkest night, so where are the great? But I'm doing fine, 'cause everyone says that these are the best days of my life.